Ja, we zijn live. Het staat erboven, dus het is zo. Ja, het is zo. Hallo. Nou, dus lees in Café de Keuze van Inge. Inge Elvendorp. Zij is van het duo Doninga. Dat hebben we samen al 15 jaar ruim. En nou, wij spelen sowieso al veel uit de Amazing mappen natuurlijk. Want in de tijd dat wij gingen spelen, was het de 90's. Toch? Ja. Eigenlijk en ja, 80's en de 90's. Dus wij hebben gewoon heel veel uit die tijd. Hebben we sowieso in ons repertoire. Dus nou, dan gaan we even een paar dingen ook die we nooit gedaan hebben eigenlijk. Hè? Dus dat ja, een paar dingen inderdaad. Ja, dat ken ik natuurlijk wel. Ik heb hem met mijn grijs gedraaid. Ja. Maar ja, nooit echt gespeeld eigenlijk. Dus we gaan het gewoon weer doen. Ja, het voorstuk is heel apart, hè? Oké, Been Around the World. Of All Around the World heet hij volgens mij zelfs. Van Lisa Stansfield. Begin daarmee. Okay. Ja? Ja? Ja. Ik ben net zo chaotisch. Sorry. Wat had jij als eerste staan? Welke volgorde heb jij voor aan? Volgorde van de lijst. Van de lijst? Van onze lijst? Of van de lijst? Gewoon rond de lijst. Oh ja? Ja. Maar maakt niet uit. Oh, dan ik staat hij ergens in de 60's. Dan ga ik steeds verder de tijd in. Ja, toch wel een beetje geordend. Hey Mirella. Mirella is er, leuk. Maar, wat wil jij eerst? Lisa. Lisa. Ja. Lisa komt als eerst. Vallen. We zitten half buiten. We hebben vogelgeluiden. We zitten wel binnen, maar naast de deur. Naar de tuin, naar de mooie tuin van Inge. En we horen vogels fluiten. Leuk. En waar zit die? Heb je hem überhaupt? Natuurlijk wel. Want anders, hè, heb ik niet gewoon. Anders heb ik hier een extra exemplaar. Weliswaar. Ja, ik heb hem. Want bij mij heet hij namelijk gewoon All Around All the Around world. The World. Ja, dat dacht ik al, hè? Mm-hmm. Domme. Ja, oké. Okay. Is goed. Oké, okay, Lisa Stansfield, daar gaan we. I don't know where my baby is, but I'll find him somewhere, somehow. Gotta let him know how much I care. But I'm gonna find him. We have quarreled, and I let myself go. I said so many things he didn't know, and I'm so, oh, so bad. I don't think he's coming back. Oh, oh. He gave the reason he should go. And he said things he had himself before, and he was so mad. I don't think he's coming back. I did too much lying, wasted too much time. Now I'm here and praying. Being around the world, I can't find my baby. I don't know why it's gone away, and I don't know where he can be, my baby. But I'm gonna find him. Coming back, yeah.
Geleden. Ja. Nou, dat we deze hebben gedaan was de eerste keer, maar dat wij samen hebben gespeeld, dat is lang geleden. Lang geleden. Nou, toch ook met dat liedje. Ik deed laatst Songfestival, nou, dat was verschrikkelijk. Maar zullen we nou die ene wel doen die jij hebt gekozen? Want het is de keuze van Inge. En Inge Elmendorp, die kennen jullie misschien van Doninga, het duo wat wij samen hebben. En ja, zij mocht kiezen, dus Love, Shine a Light van Katrina and the Waves. Ik dacht, hoe komt ze daar nou op? Het is natuurlijk wel pas Songfestival geweest, maar ik zag dat ze dat dus op die show ook hebben gedaan, dat lied, toch? Ja, inderdaad. En alleen ieder... Ja, yeah, we krijgen wel hartjes. En in welke akkoord had je die gedacht? In A. Al wat goed voor jou. Toch? Ja. Want ik zag dat ze die gedaan hadden inderdaad. Met het Songfestival, met die show. En dan deed ieder een regel volgens mij, is die? Ja, want ze waren met meer in beeld. Nog meer personen dan wij. Ja, precies. Dus wij moeten het op een andere manier interessant maken. We zullen wel zien. Wil jij beginnen? Met zingen. Oké. Okay. Voorstukjes spelen, goed? Okay. Love, shine a light in every corner of my heart. Let the love light carry, let the love light carry. Light up to magic in every little part. Shine a light in every corner of my dream.
little heart. Let our love shine a light in every corner of our heart. Die hadden we ook nog nooit gedaan. Hij is wel leuk. Ja, toch wel hè? Hé, hey, jouw stem is lekker powerful. Te gek. I like it. Hé, hey, bedankt. Ik krijg allemaal hartjes. Zo. Oh yeah. Ja, ik weet waarom jij daar dat foutje maakte, Inge. Ik weet dat. Want wij zitten in de A, maar ik zit in de G te spelen met die capo erop. Dus jij zit te kijken naar mij, zoals je altijd doet. Mm-hmm. Dat is de reden. Dat zou kunnen, maar ik was er niet bewust van. Nee, maar het was. Ja. Ik was een beetje raar aan het zingen. Sommige stukjes, maar ik ken dat niet zo heel goed, maar hij is erg leuk om te doen, toch wel. En we kregen allemaal hartjes, dus dat is sowieso leuk. Bedankt. Leuk dat jullie kijken. Ik heb voor mij Jolien. Vind je dat goed? Ja, ah, leuk. Gelukkig. Ja, Inge is gewend dat ik zomaar roep, terwijl ze een hele mooie volgorde heeft gemaakt. Of had ik die gemaakt? Ook even volgens mij per map gegroepeerd dat jij gekozen had. Ja, nou ja, ik kies gewoon per jaartal. En dan heb ik gewoon die nummers allemaal. Ja, oh, oké, okay, dat is goed. Gewoon in de map gaan. Ik dacht, ben ik een keer geordend bezig. En dan gooi ik het weer in de war. Nee, hè? Maakt niet uit hoor. Maar wij zijn ook lekker flexibel, dus dat maakt niet uit. Dat doen we gewoon. Ik ben heel benieuwd hoe het geluid is, dus laat even wat weten tussendoor. We kunnen een beetje lezen wat daar staat. Jolien, waar deed ik die in? De... Ah, kijk. Zo geordend ben jij dat toch weer wel? Ja, we herkennen zoveel dingen van elkaar. Ja, we herkennen heel veel. We hebben pas 15 jaar na dato ontdekt dat we eigenlijk een beetje hetzelfde zijn. Ja. Andere mensen hebben dat al lang gezien natuurlijk. Nou, dit lied, daar ben ik mee opgegroeid, Inge. Echt waar? Ja, joh. Dolly Parton. Dat heb ik dan weer net gemist. Ik weet niet of dat nou een gemis per se is, hoewel, jawel. Maar jij volgens mij Beatles en zo gaat in je opvoeding, of niet? Waar luisteren jullie naar, volgens mij? Naar Nana Mouskouri. Oh, nou. Dat kan ik wel herinneren. Oh, dat is zo mooi. En die man mooi met die baard en die dwarsfluit. Oh god, hoe heet die ook alweer? Oh, dat is klassiek, maar dan op een popmanier, vreselijk. Oh maar, ja, Jethro Tull, of niet? Nee. Hey, je wordt gebeld, hè? Nee, dat is de vaatwasser die klaar is. Oh, de vaatwasser. Dat heb je als je naar huis. Hey, weet je wat mij opvalt? Die vogels zijn ineens stil. Wij zijn aan het zingen en die vogels zijn ineens stil. Wat is dat? Ik hoop niet dat ze uit de bovenval zijn. Nee, ik denk dat ze naar ons aan het luisteren zijn. Dan proberen ze een derde, vierde stemmetje te pakken, denk ik. Oké, okay, heb jij hem bij je daar? Ja. Jolien van Dolly Parton. Jolene, please don't take him just because you care. Beauty is beyond compare, flaming locks of almond hair, with ivory skin and eyes of emerald green. Your smile is like a breath of spring, your voice is soft like summer rain, and I cannot compete with you, Jolene. He talks about you in his sleep, there's nothing I can do to keep from crying when he calls your name, Jolene. But
I can easily understand how you could easily take my man, but you don't know what it means to be Jolene. I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, please don't take him just because you can. You'd have your choice of men, but I could never love again. He's the only one for me, Jolene. Had to have this talk with you. My happiness depends on you. Whatever you decide to do, Jolene. Jolene, I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, please don't take him just because you can. Jolene, I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, please don't take him just because you can. Ja, dat is een, die is al zo vaak gekoppeld. Hè? Wij hebben hem nog nooit gedaan, maar ik vind hem wel leuk, toch? Ja. Toch? Of hebben wij hem, hebben hem nooit gedaan, toch deze? Ja, ik lees ook mooi, maar en je kan hem ook wel wat zingen. Tempo is ook oh ja? Lekker. En wie heeft die cover gedaan? Want dat heeft Dolly Parton nooit gedaan, toch? Ja, Miley Cyrus. Oh, Miley Cyrus? Ja. Oh ja, oké. Okay. Als die zo is, zo'n meisje. Zo'n girl next door, zeg maar. En dan later werd het zo'n seks symbool. Maar zo'n wholesome girl bedoel ik, was ze eerst. En dan later ging ze als haar raar kaal geschoren. En, alle kanten op eigenlijk wel met haar liefdes. Maar zingen kan ze wel. En haar vader ook, hè? Die heeft laatst nog een hit gehad met Old Town Road. Dat was hij, dat was haar vader. Billy Ray Cyrus. Wist je niet, hè? Nee. Zie het daar, hè? Nee, en ja, we kunnen echt niet lezen wat de mensen. Nee, dat is wel jammer. Ja, ik zie een handje van Mirella. Zo van applaus. Dankjewel. Mirella, niet vergeten te dansen, hè? Niet vergeten te dansen, nee, dat doet ze altijd. Kan ze niet helpen. Dat doet ze sowieso. En jij had Wuthering Heights, had jij. Is dat wat om nu te doen? Ja. Slakje hoor, proost hè. Is een pittige. Nogal. En ik heb hem natuurlijk veel lager gezet, maar is dat te doen? Ja, ik ga het gewoon proberen toch. Ja toch? Ja, jij kan dat sowieso wel met die viool. En ik heb hem in C. Kan dat? Is dat dat? Ja, ik heb het ook gewoon C. Wuthering Heights, nou ja, ik doe dat een beetje mijn eigen versie. Maar wij hebben wel samen een keertje gedaan volgens mij, of niet? Running up the hill. Oh ja, die doen we ook, hè? Ja. Dat is trouwens 90's geloof ik, het is 80's. Oké, Kate Bush, Wuthering Heights, onze versie. All the while, when the moors weep.
roll and Molly agreed. You had a temper like my jealousy, too hard to cringe. How could you leave me when I needed you to possess you? I needed you, I loved you too. Bad dreams in the night, they told me I was going to lose a fight. Leave behind my wuthering, wuthering, wuthering high teeth. Sweet Kathy, I'm going mine. So go on with me in your window. Sorry. Ik ging een beetje de mist in, sorry meisje. Ja, ik heb hoor, ik maak het. Oh, leuk nuance. Het gaat om de longen natuurlijk. Ja, precies. Had je nog meer uit de 70s? Jij bent niet zo van de 70s, hè? Eigenlijk alleen deze twee, Jolene en Wuthering Heights. Yes, kunnen de 80s pakken. Daar zijn we van. Ik ook, maar nee, eind 90s. Nee, jij bent nog jong. Je bent nog jong en een groen blaadje ben je. Hey. En dan gaan we dus naar de ethisch en kunnen we gelijk door met Kate Bush, toch? Ja. Dan doen we gewoon die andere erachteraan. Ja. Yes. Even kijken hoor. En dat is... Running Up That Hill. Oh yeah. Even kijken welk nummertje dat is. Ja, ik zit nog met gewoon een mappen, geen iPad hier. Want ik moet ook op het strandje kunnen spelen. Eigenlijk is dat een beetje het idee erachter. Misschien kan je op het strandje ook wel een opgeladen iPad, maar goed. Kijk hoor. Of gewoon een abonnement. Een abonnement? Ja. Nee, maar ik bedoel, dus als je zonder stroom zit, dat je dan ook nog mee in café kan doen of zingen. En daarom werk ik altijd nog met mapjes. Ik wil niet afhankelijk zijn van elektriciteit. Dus vandaar. Maar misschien is het een beetje achterhaald, maar goed.
Hey, nummer 28. Jij hebt hem zeker al voor je. Ja. In dit geval wel. Oké. Okay. Niet altijd. Nee, niet altijd, maar nu wel. Oké, okay, nou, slokje thee. Proost, hè, mensen. Nou, we zijn dus toch maar binnen gaan zitten, maar wel met de deur open. En misschien horen de buren ons wel in. Oh, vast wel. Dat zou wel leuk zijn, of niet? Ja. Zetten we onze stemmen nog harder, of niet? Ik heb er daar geen last van boven. Nee, die is best op de even om op te gamen. Ja? Oh, oké. Okay. En als die andere mannen thuis komen, zien we dat vanzelf. Hé, hey, hoe starten wij ook alweer? Ja. Thank you.
Leuk dat jullie kijken. Meester ja, Café. Gezellig. De keuze van Inge. Ja, Inge, de keuze is reuze. Ja, ik had het al een beetje verklapt, hè? Ja, dat geeft me wel niks. Ik wist niet dat het de bedoeling was, dat het ja, nee, precies. Een verrassing was. Dat had ik ook helemaal niet duidelijk gezegd. Maar ik vond het wel heel erg leuk. Maar ja, kijk, aan zeg maar degene die aanwezig is bij het event, kun je van tevoren al een beetje zien van, oh, die is het misschien. Kan leuk zijn om van tevoren te bedenken van, hé, hey, wat zou het zijn? Maar nu was het dus Inge. Ik had ook al verklapt aan Dirk-Jan trouwens. Okay. Want die vroeg het zich volgens mij ook al af. Je ziet daar dus een fotootje. Het is toch een beetje dom, hè? Ja, ach ja, dat maakt niet uit. Het is echt iets voor ons. Een beetje dom. Hé, en je ziet daar dus een fotootje van onze silhouetten. Dat klopt, tenminste. Dat zijn wij dus. Jaren geleden, hè? Hoe lang zou het geleden zijn? Nou, niet zo lang geleden, joh. Nee? Maar het is een nieuw, we hebben dus ook samen een duo. En dat heet Dolinka. Gewoon samen voegsel van onze namen, Donna en Inge. En ja, we spelen niet zo vaak, en zeker de laatste tijd niet. Maar nu wel, nee. Dus dat is wel erg leuk. Ja, ik ben echt blij mee. Ja. Oprecht. Ja. Dat is geen grapje dit keer. Ja, leuk joh, hè? Dat we hier ook kunnen ja. In jouw huis. Nou, dat is te gek. Ja. De mannen die hebben gewoon even plaats gemaakt, dat is toch te gek? Ja, ja. Leuk toch? Hey, zullen we een van onze favorieten doen? Perfect, perfect. Ja, die houdt het snel op aan mijn mensen. Fairground Attraction is met de F. Even kijken. Oh, ik heb hem juist op liedjes. Ja, dat is goed hoor. Nee, dat is helemaal goed. Ja, omdat wij. Nummer 64 voor de mensen die de map hebben, je weet het niet. Dan denk je misschien welke mappen dan? Nou, amazing mappen. Als je dus zelf ook al die teksten wil, om zelf je eigen map uit te printen of gewoon online te hebben, dan moet je even een pb'tje sturen. En het is 64 uit de ethisch, toevallig. Weet je dat? Nee, denk dus niet zo belangrijk. Niet van het liedje. Nee. Oké. Ik heb wel eens het origineel weer eens teruggehoord. Dat moet ik trouwens bij veel meer liedjes gaan doen. Want dan blijkt dat ik het veel sneller of veel langzamer doe. Maar bij deze werkt het niet meer zo goed. Ja, is dat de... Oké. We zitten op zo'n bootje. Zit ik zo lekker. Gracht en dat soort dingen. En dan regent het. En dan hebben ze een paar. Oh ja, ik weet het weer. Die videoclip. Ik kan puur over uitwerken. Ja. En dan hebben ze natuurlijk zo'n lekker shuffeltje. Dat hebben wij natuurlijk niet. Dus vandaar dat ik wel eens veel te snel ga, bijvoorbeeld. Of te langzaam. Maar fijn. Tjink, tjink. Oké. I don't want to have another thing. It's got to be perfect.
they make such a sex. They are much too eager to give that love away. Plaspauze in. Ja, dat is goed. Ja? Goed? Ja. Ik moet een plaspauze, stempauze en plaspauze. Kijken of ik erbij kan.